bedankt om aanwezig te zijn. Letterlijk in uw voortuin, zou ik zeggen. Eerst en vooral, vertel eens een keer, wie bent u en uw bedrijf, wat zijn jullie activiteiten? Ik ben Jo van Moer, geboren en getogen in Beverwaas, hier vlakbij de haven in Kerover. Mijn vader was landbouwer, uitgegroeid naar een loonwerkbedrijf. Maar mijn oudste broer is 6 jaar ouder en zat daar al in. En dat is eigenlijk de reden dat mijn vader zei van, begin maar iets anders. Zo op mijn 20-jarige, ik was 20 jaar, mijn eerste truck gekocht. Een oude trekker van 14 jaar oud en daarmee beginnen charteren bij een buurman. En zo ben ik in transport gerold. Vandaag is Van Moer een logistiek bedrijf. We werken ongeveer met 1500 mensen. En het bedrijf is opgedeeld in 4 divisies. De grootste, nog steeds waar dat mee begonnen is de transportafdeling. Ongeveer 500 vrachtwagens. Tweede is warehousing. Hebben ongeveer 500.000 vierkante meters magazijnen. Als derde divisie hebben we de chemicals. Dat is deze sitter. Dat is 24 hectare. We dan containerlogistiek doen. Dus alles wat dan met tankcontainerlogistiek. Dus alles wat dan met een tankcontainer kan gebeuren. En als vierde divisie is het Van Moer Port en Intermodal. Dus daar zetten we de laatste jaren enorm op in. Voor het sustainability verhaal. Ja. Dus proberen we zeker ons steentje bij te dragen. En hebben we ons eigen binnenvaartschepen ondertussen, 5 stuks. En 4 inland containerterminals. En dat is in het kort wat het Van Moer vandaag is. En prachtig verhaal, prachtig, sowieso. Stevige groei nog steeds, veronderstel ik. Oké, mooi. Ja. 1500 mensen vraagt volgens mij een stevige bedrijfscultuur. Kan je daar iets meer over vertellen? Merk je dat er een verschil is tussen bijvoorbeeld de chauffeurs en de mensen op kantoor? Of voel je dat zo niet aan? Daar is sowieso een verschil in. Die mensen zijn alle dagen, van 's morgens tot 's avonds op de baan. Daar hebben we geen echt contact mee, enkel via boordcomputer en gsm. Dus op dat vlak een heel groot verschil. Moeilijker naar communicatie natuurlijk. De mensen op kantoor die zien mij wel... Ik kan niet meer zeggen alle dagen, maar toch wel wekelijks, dat je daar contact mee hebt. En dat is natuurlijk een groot verschil met onze chauffeurs. Ja, oké. Hoe wakker je die cultuur aan? Zijn er bepaalde initiatieven die er genomen worden? Ja, we proberen 3 keer op een jaar wel iets te organiseren met de chauffeurs. Een chauffeursdag hier, een barbecue, dat we toch elkaar is op een niet gestresseerd moment eens kunnen zien en eens kunnen bijpraten. Oké, mooi. Interne communicatie speelt daar ook een belangrijke rol in. Zeer Wat waren zo de grootste uitdagingen als je spreekt over interne communicatie binnen uw organisatie? Ja, dat is het nadeel van de snelle groei. En dat zijn dan vooral onze oude gardes, de mannen die er van het eerste uur bij zijn. En dat zijn er gelukkig nog altijd een heel deel. En voor die jongens is dat ergens wel een nadeel. Want die hebben mij leren kennen dat we elke vrijdagavond samen zaten, een pintje 's avonds op het bureau en dan allemaal ons verhalen die we in de week hebben meegemaakt, tot een stuk in de nacht. Zo hebben die mensen mij leren kennen en een dag van vandaag zijn we daar te groot voor geworden en zien die mij weinig of niet. Hè. Dus, maar daar heb jij ons in geholpen. Hè. Ja, dat klopt inderdaad. Hè. Dus het is ook duidelijk dat je investeert in interne communicatie. Absoluut. Wat was daar de grootste beweegreden om dat te doen voor u? Ja, dat is ook zo. Die mensen hebben mij er ook persoonlijk voor aangesproken dat er bepaalde zaken of beslissingen genomen worden, of bijvoorbeeld een overname, dat ze het moeten horen vertellen van anderen. Dat is niet juist. Hè. En, ik voel mij daar ook niet goed bij. Dus, en dat hebben we vandaag wel mooi kunnen oplossen. Dat al het personeel,
het nieuws toch als eerste horen en dat ze het niet van hun ouders of een collega moeten horen vertellen dat er een belangrijke beslissing is genomen binnen de firma. Oké, dat is goed. En is dat de grootste, hoe zal ik het zeggen, positieve kentering dat Meet Roger voor jullie teweeg heeft gebracht? Terug dichter bij de mensen Toch wel. kunnen staan? Toch wel. Oké. Allee, en je kunt ook per groep communiceren. Ja. Hè? Dus bijvoorbeeld alle chauffeurs of alle magaziniers. En ja, zo heb je wel echt een nauw contact hè, met iedereen. Ja. En communiceer je ook anders ten opzichte van vroeger? Nu dat je, Ja, vroeger probeerden we dat te doen met een affiche om de loketten uit te hangen of in de refters. Maar dat is helemaal niet hetzelfde. We werken ondertussen ook met verschillende nationaliteiten, dus verschillende talen, Engels, Frans. En om dan al die papiertjes op de ramen te hangen en in de refters is ook niet ideaal. Nee, dus dit werkt perfect. Oké, mooi. Tijd gewonnen, inzichten verschaffen. Absoluut. Dat zijn allicht een aantal elementen. Ja, ook naar veiligheid toe, dus als we een veiligheidscampagne voeren, wekelijks sturen we berichten naar alle personeelsleden dan dat er nieuwe regeltjes komen of om het te stimuleren om toch veilig te werken. Oké, mooi. Goed. Nee joh, absoluut. Bedankt om in onze sofa te komen zitten en hartelijk dank voor het rollend materieel.